Welkom bij Axions, welkom bij Innovation to Success. Het thema van vandaag is Digital Agility. Ben je als organisatie flexibel en wendbaar genoeg om de beste customer experience te geven? Het is echt fantastisch om te zien in hoe grote getalen u naar Maartse bent gekomen. Meer met u in dialoog, u beter leren kennen, zodat wij u betere oplossingen kunnen bieden voor vandaag en voor morgen. We hebben een heel mooi programma en ik vind het heel fijn dat klanten een dag in ons investeren om te horen wat onze visie is. En ik hoop ook dat we ze kunnen inspireren om met innovatie aan de slag te gaan. Wat ik heel erg leuk vind om te zien is dat toch ook veel klanten jaarlijks terug zien komen. Je gaat van DevOps naar Business DevOps. Dat je eigenlijk de hele businessmensen, meer dan de helft van het team, zijn geen IT'ers. Iemand moet die brug slaan tussen IT en business. En mijn boodschap is dat IT-mensen een belangrijkere rol moeten spelen bij strategische innovatie. Om in tech heel succesvol te zijn met die grote storm aan trends, moet je de touch heel goed begrijpen. Wij willen innoveren als Axians, dat is ongelooflijk belangrijk. En we denken dat we lange termijn dat moeten doen om ook Axians als bedrijf nog de komende 50 jaar te laten bestaan. Door die innovaties die we hier te horen krijgen en het anders denken, ja, dat zet je toch op een andere gedachte. De boodschap die ik met name vandaag de ochtendsessie meegenomen krijg en neem, is dat we vanuit de IT meer naar de business moeten denken. Nou, over veel innovatie, dat wij met elkaar, met leveranciers samen als AMB, moeten kijken hoe we verder ontwikkelen. De belangrijkste boodschap eigenlijk die ik wil geven is dat we het heel belangrijk vinden dat we samen met onze klanten innoveren. We willen de tijd nemen om te luisteren naar onze klanten. Als ik nu de mentaal sterkste sporter ga worden die er bestaat, dan is er dus een kans dat ik in ieder geval op mentaal gebied een voorsprong ga creëren. We gaan innoveren, we gaan ervoor zorgen dat we iedere dag een stukje beter worden.